Het is tongetje, 15 mei, de dag dat Piet Paulusma verzuidt dat voor Takkum Weekend de barbecue weer uit het hok helle willen in. Frieske leraren uit het mbo mooi doggen met de landelijke stakings. Het zit maar niet tot hier! Het zit maar niet tot hier! En de wind geven deel bij beurtskip Stormvries 10. Joen en welkom bij Bient Duitsland Magazine bij Omroep Friesland. Joen, dan gaat de Ijsvast in, de stritopera van Theater, in première. En een van de haardrolspelers, dat is tenor Albert Bonnema. En hij speelt de rol van Borman. Borman is denk ik een Fries die het in Ljouwt wint en die het Nederlands praat. Borman is een gevoelig man, is een Ierse man. Hij is alleenig. En hij is net een fleurige man. Dit weekend stuurt Omroep Friesland de documentaire uit Geel en Blauw zit in mijn bloed. Hoe het voetbalmerken van Sportclub Cambuur. Want na de onverwachte promotie van Verline Ier ben de Ljouters er dit seizoen in slagen om het verblijf in de eredivisie mijn Ier te verlengen. Alles valt dan op zijn plak in die ene thuiswedstrijd tegen Vitesse. Voetbalgek Ljout vlucht mekaar in de jerms om dat te vieren. En daar, wie stond bij? Collega Harm Wijstra. Ja, helemaal jongen. Dat klopt precies zoals het zei. Er waren al heel veel wedstrijden in West, van zelfs mooie wedstrijden in het Cambuurstadion. Maar dit was misschien wel de mooiste van het seizoen. Ja, dat denk ik wel. Hè? Want vanzelfs Glok, dat moet je uitdwingen. Alleen nog deze wedstrijd is voor ons wel een fantastische wedstrijd om die hele documentaire op te hingen. Ja, eigenlijk zoen wij de laatste 2 wedstrijden filmen om Cambuur. Dat waren de wedstrijd dus tegen Vitesse en tegen ADO. Er was heel wat gedoog om West, want ja, Fox Sports had er jochen van Cambuur. We mochten bij de laatste 2 wedstrijden filmen. Dus ja, het moest nou echt wel gebeuren. Maar ja, toen die jongen van Vitesse, toen winnen we eigenlijk leer. Dus we gaan in die jongen alles erop zetten. Ja, want een van de mooiste momenten eigenlijk in die documentaire, dat vies ook echt de doelpunten, hè? De doelpunten waren geweldig, want we hadden dus 2 cameraploegen in het stadion hoorn. Eén hadden we continu op Henk de Jong, de trainer hoorn. En één op 2 supporters op de eerste tribune. Nou, en als dan die reacties juist en hoe dat gaat, dan hoeft eigenlijk alleen maar naar te zien. Nou, zullen we dat even wel? De fjouwertrijen van Martijn Barto. Nu komt hij nog dat, hier er voorbij, maar die voorzetten, maar weer hinnen. Bij Barto, ja! Ja, het beslissende doelpunt wie dat de fjouwertrij van Martijn Barto. Hier staat doe ik ook gelijk het besef van, ja jongens, ik ga je goud in handen. Ja, op dat moment wel. Eerst twijfels hem, want de wedstrijd verringing. Ik zag van ja, Cambuur redt het net op van die jongen, dat wordt hem net. Het moet misschien wel zien ADO gebeuren. En de tweede helte, wat hem daar al je ontsprong. Een goede man die dat net regisseren kent, zei Van der Bel, de directeur van Cambuur. Nou, wij had misschien stiekem toch wel een beetje regisseerd, want dit was fantastisch. Ja, volgens de onder oren de trainer, de haartrainer Henk de Jong. Dat kist hem vanzelfs Henk de Jong, hè, want dan werken ze daarvoor langer vanuit de omroep kist hem. Maar best nou ook dingen, want er is nou zat dicht bovenop dingen te witten kwamen die ze eigenlijk nog helemaal net wisten. Nou, Henk is voor u als pers altijd wel een boekvest, hè? Bij Dijk wel denk ik als sportjournalist. Henk is eigenlijk een pareltje in de eredivisie. Hij leert eigenlijk alles daar. En hij is bijgelovig. En hij is hartstikke bijgelovig. En dat dat wist ik eerlijk zijn net. Nee. Dat hij al die rituelen had voor de wedstrijd. En die hebben wij gelukkig vastlezen gekend. Ja, want in zijn ritueel is hij gaat altijd naar de wedstrijd daar en dan draait hij muziek van André Hazes. Ja. Dat is in zijn ritueel. Zullen we er even naar Sjen? Elke Jan, ik riep mooi rustig naar het werk daar. Ik mooi rustig naar de wedstrijd. Ik haal altijd wel een bepaalde soort muziek even op voor de wedstrijd. Wat dan? Ja, ik haal altijd andere hazes op. En dat ook een lekker loert. Ja, dat vind ik mooi. Dus ja, en ook dan dat loert op had ik zelf een beetje meisjongen. Want dat jak niet zelf, hè, want ik ken net jongen. Dus dat jet natuurlijk helemaal nergens op. Maar ja, maar wel lekker, dat vind ik wel lekker.
Ja, Henk de Jong die bijgelovig is. Binnen nog meer dingen waarvan je zegt van dat doet hij eigenlijk altijd? Hij had altijd in de auto op hetzelfde plak te staan bij het stadion. En hij wil eigenlijk altijd nog de eerste binnenwezen voordat de wedstrijd begint. Dat zijn twee dingen werd hij hem altijd weer onhoord. Ja. Oké. Nou, had hij trouwens nog vertrouwelijke informatie verteld? Misschien nog bepaalde spelers die naar Cambuur daar komen? Hij wil net zo volle loslaten. En het bloed, ik wil heel rustig, hè? Ja. Cambuur heen. Maar nee. Toch net? Dat wil er net echt zitten. Oké, nou, ik zal mij heel soort willen als ik naar die documentaire zien. De documentaire die we het takom sneun uitstuurd op Nederland 2 en 9 is hij dan te zien bij Omroep Friesland. Harm tegen dank. Ljouwert is een belangrijk knooppunt van vaarwegen. 100 jaar verlien wie het een drokte van belang onder Willemskade. En daar laai doe ik het beurtskip Stoomfries 10 van skipper Katrinus de Jong. Dit skip van rederij Stoomfries is jarenlang restaureerd en had nou ook de status van monument gekregen. Sneun krijgt het derm een plakje in de museumhaven van Ljouwert. En de Pakencezer van de eigenaar van Jertiets, die wie van de morgen even waarom uit Amerika. En hij hier het skip van zijn paken en van zijn beppen niet meer op West. En jeugdherinneringen, ja, vanzelfs, die kwamen doeboppen. Hello, Chris. How are you? I'm good. How are you? How does this feel for you? Well, this is very, very special. This is amazing. I could not have pictured myself on this boat a year ago. So, how long ago was the last time that you were on board of this ship? Do I have to tell you? 59 years ago was the last time that I was on the boat. So yeah, this is really something. Nou, ze hadden dus een beurtdienst over het IJsselmeer. En ze hadden dus meerdere schepen in de vaart. Dit is nog Stoomfries 10, maar ze hadden ook de Leeuwarden in de vaart. Dus er waren ook andere namen waar ze mee rondvoeren. Het was een belangrijk bedrijf, niet alleen voor Leeuwarden, maar ook voor Friesland. Ze brachten overal een materiaal naartoe. Dus iedereen koe het bedrijf? Ja, dat was uniek. Iedereen kende het bedrijf. Nog steeds trouwens. Je hoeft maar te roepen Stoomfries en ze weten waar je het over hebt. My father and my grandfather and other family members worked on the boat. My grandfather was the skipper. I heard a lot of stories and actually sailed on the boat with him a few times before we immigrated to America. I picture my grandfather standing here or my father. Some of the pictures in our family photo book is of them on the pilot house and standing in the back drinking coffee. My dad and my grandfather being in front of the pilot house taking a picture. Here's loading freight. There's my father loading freight on the Stoomfries. What kind of freight? And all kinds of freight. They hauled wood, they hauled grain, they hauled gravel sometimes. It was all different types of things. They never said no to anything. And I also understand that they took passengers with them where a couple people could take the trip to Amsterdam as well. Those are the memories that are kind of burnt into my head, you know, for all these years. And this is the book that we'd look at often when we heard stories about the Stoomfries. Yeah. That's amazing. Well, I brought my grandfather's hat that he wore when he was on the ship. I got this from my father many years ago, and I never imagined that I would be on the Stoomfries wearing this hat. And it's very special. And it fits. And it fits good too, yeah. Mooi dat hij er nog is. Dit is waarschijnlijk het laatste schip, want waar de rest gebleven is, niemand die het weet. Na de oorlog zijn de meeste schepen zijn omgebouwd van stoom naar diesel.
En daarbij zijn alle scheepsnamen ook veranderd. Maar welke Staanfries welke naam naar de hand heeft gekregen, niemand die me kan vertellen. I asked my brothers and sisters if I could give my grandfather's skipper's license to the museum, and they all agreed that this is where it belonged. But is it not difficult to hand it out to the museum? It belongs here. Yeah. You're in America and the papers and all the belongings are here. If my grandfather and my father knew that I was doing this, they would be very proud. Mooi. Joen, dan gaat de Ijsvast in van Theater in première. En een van de hoofdrolspelers, dat is de vooruitverneemde tenor Albert Bonnema. De van oorsprong Sumeremer speelt de rol van Borman. En wij zochten hem op tijdens de repetities op het Wilhelminaplein in Ljouwen, dat de hele cast en crew van Theater tijdelijk plak had. Ik kan me heel goed voorstellen dat een soort van mijn collega's die zeggen, nou, daar begin ik niet aan. Zo etwas mag ik niet. Boedendoors, jongen, ja, welke gek doet dat, terwijl het 4 graden koud is? Zo, jongen, we hebben een actrice erbij. Ja, hoe is het? Ja, goed. Marij? Ja, goed, ja. Ja, nee, ja, het is even wennen, maar het is blond. Dan moet ik wel oppassen in die zin, want het wordt ik best voor sfeer. Het is aanstek 4 keer achter elkaar soms. Ja, en het is een hele lange jongen. Maar goed, dat ben ik als Wagnersjongen dan ik wel gewend. Ik ken heel veel blondine moppen. Heel goed. Adem in, adem uit. Ken je dit? Ja. Ja, dat is wel echt blond. Ja, staat er goed. Ja. Het is oors omdat het echt op straat is. En ik nog op 4 verschillende locaties. Dus, wij als artiesten, wij spelen op die verschillende locaties. Dus we moeten in een voorstelling die het 4 uur door het hast, moeten wij ons verplaatsen. Dat is één ding wat ik nog nooit gedaan heb. Ik heb wel boeten doorzongen, maar gewoon stuks net gedaan. En wat ik heel oors is, dat jongens zonder begeleiding van een woord instrument, geen piano, geen orkest. Het is dus alleen a cappella, staat dat hier. Wat is het koud, zo heerlijk koud. Borman is denk ik een Fries die het in Ljouwt wint en die het Nederlands praat. Dat had het denk ik wel bewust verkeerd, maar hij valt, ik hield dit weer in het Fries kwam. Hier ben ik. Die Borman is een gevoelig man, is een Ierse man. Hij is alleenig. En hij is net een fleurige man. Ik ben eerst naar Ammertschool gegaan en toen ik kon goed leren. Dat had geen punt, dus toen naar de MTS. En toen begon dat toch wel wekker te worden. Eerst dacht ik van nou, cabaretier worden. Toen begon ik een soort naar de radio te luisteren. En er was een tenor die zong dan... drink, drink, da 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 da. Drink, drink. En later bleek dat Mario Lanza te wezen, een beroemde Amerikaanse tenor. En dan zet ik de radio ook altijd volle loeder. Maar het bleef al wat latent. Ik zie het gewoon, ja, ik zie het op technische squalen, ik zie het op korps. Maar er waren toch wel wekker en die interesse naar muziek hield het meer en meer. Eigenlijk ik wil trots korps. En trots van vader, want daar spelen we toch bijzondere stukken. Toen werk ik in de VIP, Fries isolatiebedrijf. Ik als onderhoudsmonteur, hele hege hallen. En dat zong ik dat wel. En toen, weer op een tijd, op een medie, toen wist ik van, dat moet hem worden. Maar helemaal vanuit jezelf dus? Ja. Of wie er ik in die omjouwing die zei van, toe jongen, dat was wat mooi. Nee, eigenlijk niet. Nee, dus, nee, het zijn meer van wat Matt had. Ik zeg meer nou wat op mijn oren
Ik kom van het vak bij Jan. In Haarlem is een operastichting. Daar ben ik nou artistiek leider van geworden. En we zullen altijd, of ik nog heel duidelijk krijgen, ze wie in de jest daar een opera opvieren. En dat is dus ik zelf de regie dan. En ik de teksten schrijven die er tussen inkomen. Dus dat vind ik een mooie kant. Maar het zong je toch altijd voor. Ik ga dig voor, hier weet Joen dus de première, morgen dan de laatste aflevering van uw riege oer, de Ijsvastin. Het nagelnije poppodium dat in Ljouwert komen mat bij het Harmoniekwartier zit op losse schroeven. Poppodia, Asterix en Romein willen net meer meedoen, omdat ze geen vertrouwen hebben in de plannen van de gemeente. Het is de vraag hoe het nog verder mat bij dit project en wat zal dit budgetten voor het muziekombod in de stad. Bij u aan tafel Vincent de Waal, directeur Poppodium Romein en Sjoerd Boosma van Poppodium Asterix. Ja, Sjoerd, dus koos vaak aan deze tafel om te praten over de cultuur. En alles wat er speelt in uw eigen provincie. En nu is je zelf in het middelpunt van het Frieske Nijs, want het is crisis. Ja, nou ben ik de lul, hè? Ja, maar fijn dat je er wist. Ja, nou kom maar op. Ja, nee, want ik dacht van 1 punt. Bij alle artiesten komen in de stad. Dat is voor elke heel erg duidelijk. Prachtig toch? Prachtig plan. En nou look je hem de stekker eruit. Ja, zo kun je dat zien, ja. Ja, nee, wij trekken de stekker daar niet uit. Want de stekker eruit trekken of erin laten, dat is aan de gemeenteraad volgende week. Wij zeggen als Asterix gewoon, daar doen we niet aan mee. Dat is wat anders. Zeg je hem dat ik? Jim Dogge, als Poppodium Romein, net langer mooi? Nee, bij ons ligt dat wat gecompliceerder, want wij kunnen niet meedoen. Wij zijn een door de gemeente gesubsidieerde instelling. En de gemeente wil heel graag dat er een nieuw poppodium komt. Wij hebben heel hard meegewerkt om daar goed over na te denken hoe dat eruit moet zien. Maar hebben we trouwens beelden van. Zullen we er even naar zien? Want even met beelden van hoe het er nou bij leidt. Dat is een bouwput, dat is hier. Maar het wordt alweer volle mooier, want zak komt het eruit te zien. Allereerst, dat is de bedoeling. En dan mag het in september 2015 mag het dan kleerwijzen. Maar goed, dan willen ze dus uiteenzetten, Vincent. En dan die plan binnen natuurlijk net van Juster. En dan zei je hem van, wij willen net langer, maar dat is toch eigenlijk een beetje flauw. Nee, dat is helemaal niet flauw. De gesprekken die geweest zijn, hebben we daar ook altijd op gewezen. Nee, je hebt een begroting, exploitatie en er ligt een plan onder. En mijn bestuur heeft op een gegeven moment gezegd van, nadat er een soort finale versie van die plannen was, dit klopt niet met die begroting die daar zit en wij zien dat anders. En dit is voor ons reden om daar nu even de zaak on hold te zetten vanuit Romein. Want hier kunnen wij niet mee verder. Ja, die exploitatie, wat is dat dan? Hebben we het dan gewoon yield? Ordinair yield? Exploitatie gaat over geld, ja. Exploitatie zegt dat betekent er is een pand, daar is programma in, mensen organiseren dat kost wat. Hoeveel komt er binnen? Er komt geld binnen vanwege bier, vanwege kaartjes en vanwege subsidie. Ja. Grof gezegd. En Jim zei ze dus allebei, Asterix en Romein, het kind net uit. Maar ik praat met de wethouder, Sjoerd Feitsma. En dit is wat hij zei. Hij zei namelijk, het kind wel uit. Nou, verrassend. Wij zien dat hier een nieuwe kans ontstaat voor een nieuw poppodium. Alleen nog al, doordat ze net om 1 uur dicht hoeven, maar gewoon terugprogrammeren kunnen de hele nacht. Ja. Verder is de horeca ik de hele dag open. Dus een totaal andere situatie dan de huidige poppodia. Het is dus eigenlijk dat het wel kostendekkend is. Ja, het is kostendekkend. Ja, Asterix had wel wat twijfels bij de exploitatie. En het gaat daar met name om of de exploitatie net wat te safe is. Dus mijn oren worden of het net wat te weinig risico had. En te weinig risico wil zeggen dat we misschien wat te commercieel programmeren. Dus daar zit een beetje hun angst. Ja, hij zei dus eigenlijk van Jim Fine eigenlijk de plan van de gemeente te commercieel, de bands. Ja, maar laat ik even wat rechtzetten nu. Want wij zijn er niet uitgestapt omdat we de exploitatie of de begroting niet goed vonden. We zijn er uitgestapt omdat het kiezen van de mensen die het gaan runnen niet een open proces gaat worden. En dat was voor ons toen wij 3 jaar geleden hiermee begonnen een breekpunt. Dus we hebben altijd gezegd, wij doen mee, maar dan willen we wel dat het een open proces wordt. Dus de beste mensen die je kunt vinden, moeten dat podium gaan leiden. En de mensen die er komen, die komen van Romein. Ja, en dat heb ik 3 jaar geleden ook al gezegd. En je hebt in Nederland zoiets als arbeidsrecht. En dat heet dan overgang van onderneming. Dat hebben we al die jaren gezegd van pas op.
De situatie is zo. Hè, dat is net als bij een schoonmaakbedrijf. Het werk wordt overgenomen door een ander schoonmaakbedrijf. Dan verhuizen gewoon de schoonmakers mee naar dat andere bedrijf. Ja, maar dat snap ik. Maar dat was dus de beste meesken. En eigenlijk zei ze dus, de beste meesken zitten net bij Romein. Nee, ik zeg dat noodzakelijkerwijs niet de beste mensen bij Romein zitten. Ik zeg, als je een nieuw bedrijf gaat maken, moet je ook een nieuwe bedrijfscultuur maken. Met nieuwe mensen. En dat kunnen deels de oude mensen zijn. Iedereen kan daar gewoon op solliciteren. Maar je maakt een nieuwe bedrijfscultuur. En dat is iets anders dan een bestaande bedrijfscultuur omvormen. Dus wij zeggen nee, je moet nieuw beginnen. Gewoon met een blanke bladzijde. En dan ga je iets goeds maken. Nou, dat is ons beloofd. Konden ze niet waarmaken. Toen hebben we gezegd, nou, even goede vrienden. Maar dan stappen we eruit. Oké. Eventjes, nog even naar de wethouder. Die zei van... Jim vinden de gemeente te safe. Als Jim nou, stel je voor Jim geen akkoord met het plan van de gemeente. Wat mist het Frieske publiek dan? Welke bands krijgen we dan eigenlijk net met de zin? Ja, dat is niet de pinpoint op bands. Hè. Wij zeggen de begroting zoals wij die vanuit Romein gemaakt hebben. Je hebt nu een begroting met een Romein Plus variant. Waar je veel handen en voeten op de vloer nodig hebt om het aantal activiteiten wat in de plannen staat die er nu liggen te kunnen runnen. Daar kunnen wij mee uit de voeten. Alleen je moet het businessplan wat er nu ligt, moet je anders op gaan schrijven, want anders kom je daar niet uit. En heb je dan meer ambitie als gemeente op het gebied van cultuur of meer spannende programmering of meer experimenten, dan moet de gemeente daar gewoon meer geld bij doen. Ja, nog eventjes, want ik wil nog eventjes naar de wethouder, Sjoerd Vijs, maar we hebben hem namelijk echt gevraagd of dit project verder kan zonder hem. Popklimaat is breder dan alleen nog Asterix en Romein. Nogmaals, ik vind dat wij, zoals de omvang ik west is van dit project, het te gere dwaam hadden. Dus ik hoop dat we mij een gesprek blijven. Ja, nee, maar dat snap ik. Maar de vraag is, en nogmaals, kun je hem terug in zonder Romein en Asterix? Het plan wat naar de restuurd is, omvat een nieuwe stichting. En die nieuwe stichting is verantwoordelijk voor de invulling van het personeel. En ik uiteindelijk de programmering, dus dat zou kennen. Sjoerd, het laatste woord is aan jou. Ja, nee, het laatste woord is aan de gemeenteraad. Wij hebben gezegd, wij staan hier niet achter. Maar wat vies je van dit verhaal? Ja, kijk, als zij daarmee door willen gaan, dan moet de gemeente dat gewoon zelf weten. Ik bedoel, het is niet ik geef die 18 miljoen niet uit. Die staat niet op mijn bankrekening. Dat doet de gemeenteraad. Wij staan niet achter het plan wat er nu ligt. Helaas kunnen we daar niet aan meewerken. We hadden het heel graag gedaan. We staan er niet achter. Het is aan de gemeenteraad volgende week. Ja, ons 4. Morgen dan weer een nieuwe aflevering van het Oele Journaal. Van nou nog een hele gezellige joen. Dag.